We hebben nog elk jaar zien we televisiebeelden van Canadezen die Apeldoorn bevrijden. Dat zijn zeg maar onze Canadezen. Die zijn heel Gelderland zijn ze doorgetrokken tot aan de Grebbelinie. En toen was het 5 mei geworden en hoefden ze daar verder geen gevechten meer te leveren. En toen zijn ze dus naar Oostgeest gekomen. De Duitsers waren eruit. De bevolking van Oostgeest, je moet je voorstellen, het was honger in winter geweest. Die had alles wat van hout was uit het kasteel, hadden ze eruit gesloopt tot de vloeren aan toe. En de burgemeester had aan de bevolking gevraagd om het kasteel zo netjes mogelijk te maken. En die hebben dat gedaan. Er zijn hele ploegen mensen zijn bezig geweest om hier met emmers en dweilen de boel weer schoon te maken. Het was op de dag dat de Canadezen waren binnengekomen. En ze kwamen dus binnen via de Rijnsburgerweg, de grote weg. Er stonden duizenden Oostgeestenaren langs de kant. De Canadezen hebben de tuintjes die net opgeknapt waren niet meer kunnen waarnemen, voor zover ze daar al in geïnteresseerd zouden zijn. En ze werden dus door al die mensen werden ze omstuwd, hoofdzakelijk vrolijke jonge mensen. Hoofdzakelijk kinderen die dan op die wagens klommen. En die Canadezen, die hadden alles. Die hadden sigaretten, die werden uitgedeeld. Die hadden chocola, wat werd uitgedeeld. Kinderen hier hadden nog nooit chocola geproefd. En de Hollandse meisjes en ook de Leidse meisjes en de Oostgeestse meisjes, die vielen aan blok voor deze Canadese jongens. En dit is zeer tot ongenoegen van de Hollandse jongens, want die staken natuurlijk maar schrilletjes af bij deze Canadese vechtersbazen. En er was veel omgang tussen Canadezen en deze meisjes. Op allerlei niveau, tot in het zeer intieme, dat kan je je wel voorstellen. En Jan Wolkers heeft daar beeldende verhalen over. Ik zal niet proberen om zijn verhalen hier na te vertellen. Jaloezie, hè, dat was wat hier speelde. Hij kwam niet meer aan de beurt. Als je thuis kwam, had niemand oog voor je. Alle aandacht ging uit naar een paar vlezige jonge mannen die achter je zusters aan zaten, schreef Jan Wolkers in het essay Zwarte Bevrijding. Alle aandacht van de meisjes ging uit naar de soldaten van de Royal Canadian Army die hun legertent hadden opgezet in het bos van Oud-Poelgeest. Je bestond niet meer, je telde niet meer mee, want je had geen vlees aan je lichaam. Je kon in je wankele broosheid slechts toeschouwer zijn van die liederlijke honger naar lust. Ze hebben hier 2 maanden gezeten, dus begin juli waren ze weer weg. Het gekke is dat we fysiek eigenlijk helemaal geen restanten van die Canadezen hebben. Ze hebben helemaal niks achtergelaten. Canadezen zijn kennelijk hele nette mensen. Ze hebben alles keurig opgeruimd toen ze weggingen. Het enige wat aan hen herinnert is dat ze het woord Canada gekerfd hebben in een van de bomen op het terrein. Maar dat is ook eigenlijk het enige wat we hier in Oostgeest nog hebben wat aan hen herinnert. Plus een munitiekist. Ja, dit is een originele Canadese munitiekist van de Canadezen dus die hier geweest zijn. En die is destijds geschonken aan een van de buurjongens hier op het terrein. En dat is eigenlijk het enige concrete dat we nog hebben van de Canadezen. Behalve dan dat ze de naam Canada in de boom gekerfd hebben. Kijk, hier staat het. Begint met een C, et cetera, Canada. Destijds heel klein uitgesneden natuurlijk. Maar ja, de boom is gegroeid en nu staat het er groot in. Maar dat is eigenlijk het enige restant wat we nog hebben van onze Canadese vrienden.